Van harte goeiedag en welkom bij deze live uitzending vanuit het centrum van ABO. De leerkrachten hebben vandaag een ALV hier, leerkrachten verbonden aan het syndicaat van onderwijsgevenden in Suriname. Ze vallen onder KOL, ABO, en ze zijn vandaag in een ALV. Wat eruit zal komen zullen wij dus dan zeker aan het einde van deze ALV horen. Maar we laten u enkele flitsen zien van toespraken die worden gehouden hier. En later zullen wij dus dan met mensen praten over wat er allemaal gebeurd is. Laat ons gaan kijken. Vervanger van de president die vraagt voor uitstel. Voor Carmen hebben we gezegd, Abu, met een paar dagen verlengen, geen probleem. In elk geval, dat gesprek is niet gekomen. Duidelijk, dat gesprek is niet gekomen. We hebben als KOL blijven schrijven en tot de dag van heden is er geen reactie ontvangen. Rokoma, we hebben het gezegd, want u bent teleurgesteld. Anderen hebben gezegd, de mannen vakbondsleider naar de centrum, maak eens wakkie, maak eens dattie. Deze vakbondsleiders zijn niet te koop. Al 38 jaar langer, deze al langer, 38 jaar leven we strijd. Wij blijven strijd leveren. We zeggen, we kunnen u niet worden opgekocht. Dat mag je van ons weten. Wij blijven strijd leveren. En nu zeg ik, Rokoma, het moment is aangebroken. En wat bedoelen we, het moment is aangebroken? Want met dit aantal gaan we strijd kunnen leveren. We weten dat vele scholen gesloten zijn. Maar dat de leerkrachten niet hier aanwezig zijn. Dat weten we. Laten we gaan inventariseren. Ga naar de plusschool. Ga naar die school. Gaat u na. Maar ze willen niet hier komen. De man nog een power weten. En nu zeg ik Rokoma. Wij gaan, ik heb ook gezegd, we gaan strijd moeten leveren, want Utapa strijd toch. De man kijkt naar een wagarechter, maar we gaan ons niet meer laten pakken met wagarechter. Met de man kom. We hebben toch, als onze vakbondsleider van toen, hebben toch strijd geleverd. Leerkrachtenstrijd van 1973. Hebben ze offers moeten opbrengen om dat gemeenschappelijke doel dat we voor ogen hebben gesteld, om dat niet te realiseren. Dus Rokoma, het moment is aangebroken dat we strijd gaan leveren. We hebben genoegzaam gesprekken gehad. We hebben genoegzaam geschreven met 0,0 reacties. En nu is het moment aangebroken. Dus de voorzitter heeft zelfs al aangegeven hoe die strijd zal worden gevoerd. En dan zien we verder wat we verder moeten doen. Ik heb altijd gezegd, als de KOL moet inkomen, we hebben altijd gedreigd. Maar ik hoop niet dat het moment aanbreekt dat we alle vakbonden die aangesloten zijn bij onze vakcentrale, dat we die moeten inzetten. Omdat het toch gaat om een gemeenschappelijk doel. We zijn hier gekomen omdat de overheid gezegd heeft, we hebben geen geld, we hebben paisa, we hebben money. Maar we kunnen u slechts 2500 geven. Toch? We hebben het geaccepteerd. En nu zie je een moment dat 50% verhoging wordt toegekend. En dat werkt door naar het pensioen, etc. Rokoma, u staat er niet alleen voor. Wij gaan samen met u die strijd aan. Bedankt. Strijden voor strijd! Strijden voor strijd! Meneer Blanke. Strijd of strijd? Strijd of strijd? Winasa strijd! Ik pleeg te zeggen, Rokoma, dan Rokoma. Sommigen van u gaan zeggen van mami en Rokoma, ben naar je vrouw of ben naar meneer. Agrani dati, uwangiyo. Maar dit nou wenkri, als niks nee, look of je weer das, if je nou weer das. Je dan monim abi. Vergeet je niet wat Jama zegt.
We moeten inderdaad kijken naar het aantal dat we hier hebben. Maar we moeten vooral ook kijken naar het aantal dat de school verlaten heeft. We hebben zo net ingeschat van kijk, de regering zou ons willen uitlachen. Want ze gaan zeggen, je zei je hebt geen geld. Maar ik kan pay voor en go voor konja naar Abo. Daar money. Je moet offers brengen om je doelen te bereiken. Begrijp goed wat ik zeg? Maar voor konja, daar money. Dus wij moeten de mensen inderdaad op attenderen van kijk, laten we een gezamenlijk plan maken van hoe kunnen we effectief dat weinig geld dat we hebben gebruiken. Want het is een verkeerd signaal als die regering zou denken van kijk hoeveel leerkrachten er zijn en kijk hoeveel op de vergadering waren. Maar dan zeggen we tegen hun, kijk ook hoeveel scholen gesloten zijn. Laten we nagaan, Jama en Meredith en Nikeri ook. Dus inderdaad, de district moet ook checken hoe dat daar is. Waar gaan we voor? Want wat we niet willen doen, vergeef het me dat ik je vergelijk met kinderen. In een gezond gezin. Dan heeft dat kind beloofd dat als hij zich inzet, dat hij bepaalde zaken zou krijgen. Je hebt beloofd. En nu, de regering, die heeft ons zoveel beloofd. Maar in plaats van dat ze aan tafel komt, als je de jongen hebt beloofd, of laat me een keer zeggen dat meisje, want meestal zeggen jullie aan die jongens, als je dat meisje hebt beloofd van, als je over bent gegaan, krijg je van mij een bromfiets, laten we die grotere wensen. Maar gezien de situatie kan je die bromfiets op dat moment niet kopen. Dan betekent dat niet dat het kind plotseling een stiefkind moet worden. Het betekent dat je aan tafel zit en dat kind vertelt van je bent gedaan, ik ben trots op je, maar nu heb ik dat geld niet. Klopt het of klopt het niet, mensen? Wanneer de minister, als vertegenwoordiger van de president, dan bedoel ik nu minister McKendro van Arbeid, als vertegenwoordiger van de president tegen ons zegt, want wat is gebeurd, we zijn gaan naar onderwijs. Ik probeer jullie bij te brengen en de sfeer te brengen. We zijn gaan naar onderwijs. En onderwijs zegt, nee, luister dan. Ik ben het eens met jullie. Ik ben het eens met jullie dat dat beter kan. Ik ben het eens. Maar je moet niet bij mij zijn. Ik hoop dat ik gecorrigeerd word als ik het verkeerd heb. Je moet bij mij zijn. Niet ten aanzien van die 5000, want daar wil ik niets van. Niet ten aanzien van die olikarta. Niet ten aanzien van de verbeterde voorzieningen. Je moet niet bij mij zijn. Wij hebben gezegd, goed minister. We vinden het goed dat u dat zegt. Want dan gaan we dat meenemen naar de president. Dat hebben we gedaan. Op een gegeven moment hebben we gezegd, mensen, aan de vertegenwoordiging van de president. We zijn bereid, wat we onderhandelen, iemand zei daarvan, als we vinden waren we 2500. We hebben gezegd van, we zijn bereid die oliemoniekaarten op te geven. Mensen, hoe dat correctie je iets dan toch? Nee. We hebben gezegd, we zijn bereid om dat op te geven. Maar wat doen we die 5000? Daar houden we aan vast. Onderhandelen, mensen, is een kwestie van geven en nemen. En toen zouden we op de volgende bespreking, niet waar Jama, zouden we uitsluitsel krijgen over die 5000. Die 5000 die al van de tafel was. Ik heb het gisteren gezegd bij, of eerder bij een van de media, van wij zeggen, we zijn bereid te onderhandelen. Maar nogmaals, wanneer we die toezegging hebben dat de regering, want ingewikkeld misschien voor jullie, ik begrijp het dat ik het ingewikkeld vind, maar als ik het niet zeg, ga je het begrijpen. We hebben als kool hebben we gezegd, de president heeft in juli, waar is Judith? In juli 2022 heeft de president aan ons gezegd dat wij alle die man gaan komen voor die olie, voor die kaarten. Klopt dat of klopt dat niet?
Zo vastgelegd. Dan kom je nu vertellen dat je dat niet gezegd hebt aan de onderwijsgevende. En dat is een zwakte punt geweest wat hij had vergeten. Hij had vergeten dat we daar waren. Dus je zegt iets toe als vader aan het kind. En als je kind zegt, papa waar is het? Dan zeg je van, het is niet meer op tafel, ik heb het nooit gezegd. In plaats van dat je oplossing gaat zoeken. En nog altijd live vanuit ABO Centrum, waar we dus dan meemaken dat de leerkrachten dus dan bezig zijn met een ALV. We gaan naar de voorzitter van het syndicaat, want dan kunnen we dus dan apart met haar praten over de situatie. Mevrouw, wat is uw naam alweer? Mevrouw Kerdijk. Mevrouw Kerdijk. Mooi. Jullie hebben de leerkrachten opgeroepen vandaag. Ja, klopt. Ja. Wat is de bedoeling? Het is de bedoeling. Kijk, we hebben zoveel geprobeerd om zaken eigenlijk, om afspraken die gemaakt zijn, eigenlijk te laten gebeuren, plaatsvinden, wat we allemaal hebben afgestemd met de minister. Maar boy, geloof me, niets heeft de minister gerealiseerd. We hebben afspraken met de werkarmen van de minister. Je belt, je schrijft. Niets is gerealiseerd. Echt niets. En ja, toen we in gesprek waren met de overheid, met de regering, toen kregen we te horen dat ze ons geen geld konden geven. Een heleboel geld konden geven. We gingen voor 10.000, laat me dat zeggen. En ik zie plotseling dat andere bonden ook aangeven dat ze 10.000 hadden gevraagd. Maar goed, het syndicaat is altijd gegaan voor 10.000. En dat was veel. Voor hun op dat moment. Voor de regering was het veel. Geen financiële ruimte hebben ze toen gezegd, hè? Ja, klopt. En we moesten denken aan inflatie. En we moeten vaderlandsliefde tonen en dat soort dingen. Ja. Dan moet ik maar mee gunst. Kijk wat een leerkracht van de lagere school verdient. En dan zeg je maar 10.000 is veel. Ga terug naar 2013. Als we dat salaris van 2013 omzetten in US-dollar, dan was het 512, sommige 600 zoveel. En zet het nu om. Dus wij hadden gezegd 300 US of 10.000. Goed, het kon niet. Er is geen geld. Maar, wat schetst ons verbazing dat de minister Bronto en die van Bibisno, van alle zaken, gaan we hem zo noemen, ons wijs wil maken dat de regering wel 50% koopkrachtversterking kan krijgen. Laat ons eerlijk zijn. Laat ons eerlijk zijn. Dat we moesten stilzitten was een groot probleem hoor. En kijk, dit ding speelt al lang hoor. Eigenlijk had ik die pingie gehad zoals mijn oma het zou zeggen. Ja. Ik kies haar pingie. Maar het was nog stil totdat iemand het heeft gepubliceerd. En toen het is gepubliceerd, heeft de persoon mij weer gecontact. En de persoon heeft gezegd, ik heb je gezegd, blijf aanhouden, vraag die 10.000, want amonide. En kijk nu. Je vindt dat amonide wel? Of Amonide. If amonide, waarom krijg je zoveel? Als jij me zegt, je hebt geen geld, maar je krijgt zoveel. Laat ons eerlijk zijn. We zijn leerkrachten, we zijn toch niet dom? Ik zit bijvoorbeeld op de middelbare school waar economen zitten, die mij wijs maken van juffie amonide. En het is er toch, anders had je jezelf niet zoveel toegekend toch? Ja. Laat ons eerlijk zijn. Jullie voelen je gepasseerd, met andere woorden. Meer dan gepasseerd toch? Is het niet meer dan gepasseerd? Je houdt ons gewoon voor de gek. Je zit daar, die collega heeft het mooi gezegd. Je zit daar gewoon te liegen zoals de duivel liegt. Je zit gewoon te liegen. En het is niet, het is... Trouwens, toen ik het echt zag, toen dacht ik van... Wauw.
Dat kan je niet voorstellen. Ik viel bijna stijf achterover. Serieus. Want soms hoor je die dingen en je wilt het niet geloven en dan komt het eruit. Ja. Maar ja, Wat nu? Dat is de vraag. Wat nu? Want jullie zijn in de ALV. om eerlijk te zijn ben ik heel vroeg gebeld geworden. Door? Ik ga niet zeggen door wie. Door Maar het iemand komt van de regering. Nee, van het ministerie. Ja, dat is de regering. Iemand van het ministerie. Ja. Ja, ministerie, regering, ambtenaar. En ik heb de uitnodiging gehad voor morgen om in gesprek te gaan met de minister. Oké. Dat is een goed teken. Ik weet niet of het een goed teken is. Het bestuur moet gaan dus. Het bestuur, ja. Van het syndicaat. En de call. De Ja, call heeft maar de uitnodiging ook gehad Ja, maar dat is nadat Suriname er bijvoorbeeld gepubliceerd heeft dat jullie... vanmorgen dus. Ja. Dus we hoeven niet terug te blikken wat er is gebeurd daarvoor. Ik zeg vanmorgen. Ja. Dus er is veel gebeurd daarvoor. Want er zijn ook, ik zag ook een bericht ergens met bename eronder. En zo. Dus er is veel gebeurd. Ja. Mensen hebben wat gehoord, mensen hebben berichten gemaakt. Het is doorgestuurd. En goed, maar anyhow, we hadden die planning gemaakt dat we hier zouden zijn. Wie dan berichten heeft gemaakt of wie niet, we zouden hier zijn. Dat is een feit. Ja, maar de minister... En daarna, ja. vanmorgen, kreeg ik dan een telefoontje dat we gaan voor een gesprek. Maar dat is wel een goed teken ook dat jullie in gesprek moeten. Waarschijnlijk is er een oplossing ergens of niet. We hopen het. We hopen het. Echt wel. Want De eerste keer dat jullie uitgenodigd zijn door het ministerie? Als syndicaat? als syndicaat, ja, is het de eerste keer. Is een stukje erkenning, ziet u dat zo? Ja, toch wel. Laat me dat zeggen. Als u dat zegt, dat ze het syndicaat erkennen, dan wel. Ja. We zijn opgeroepen. Hoe gaan jullie naar die meeting met de minister? Eén ding. Ik heb met de minister gezeten. En op een gegeven moment werd ik stil. Waarom? De minister maakte een uitspraak dat we aan het dramatiseren waren. En Deze nieuwe minister, die nieuwe minister, meneer Ori. meneer Ori. Minister Ori heeft mij gezegd, omdat ik een opmerking maakte van minister, weet je hoe moeilijk het is in het land? Dat we zelf met te veel drop-outs kampen. En hij heeft gezegd, waar hebben jullie dat weer vandaan? Jullie zitten hier gewoon te dramatiseren. Ik zeg, hallo? En ik vraag het aan die directeur van onderwijs. Krijgen jullie die rapportages niet? Nee, ze krijgen niks, ze weten niks. En ik ga naar school en ik zeg tegen mijn directieteam, hoe kan dat? Dat jullie niet eens rapporteren dat ik bijvoorbeeld in 2 klassen maar 12 drop-outs heb. En dat wordt niet gerapporteerd aan het ministerie. En die mensen van het directieteam, die kijken me aan en ze zeggen, juf Kerdijk, alles wordt gerapporteerd. Alles wordt gerapporteerd. Dat de minister mij komt zeggen dat ik dramatiseer, ik wil het morgen weer horen. En waarschijnlijk kennen ze de situatie van het veld niet, wat eigenlijk zou moeten. Ik vraag me af of ze hun werk doen. Want als de school zegt het wordt gerapporteerd, wat doe jij met die rapportage? Wat doe je ermee? En hoe komt het dat die minister het nog niet weet? Dat die minister mij komt zeggen dat ik dramatiseer? Laat ons eerlijk zijn. Wat voor gekheid. En iedereen weet het. De jongeren die willen niet naar school, ze gaan liever werken. Gerald, ze gaan werken. En geloof me, werken, studeren, een tiener, 17 jaar, 18 jaar, en een leuk ding. Iemand heeft mij gebeld, of laat me niet zeggen de persoon heeft mij gebeld. Ik heb de persoon gebeld en de persoon heeft mij gezegd, ik heb een project voor deze jongeren. Jongeren die werken en studeren. Want de persoon zegt, deze mensen worden de grootste criminelen soms. Als ze niet goed aangepakt worden. Ja. En we willen daaraan gaan werken. We zijn bereid om met de persoon aan tafel te gaan om Om te te kijken. werken.
Ja, maar na deze ALV, wat verwachten jullie? Want dat willen wij weten. Niet na deze ALV. Vandaag komt er geen besluit dus. Nee, we gaan morgen naar de minister. En dan gaan we terugkoppelen, Met jullie achterban. tuurlijk. Ja. Ik heb vernomen dat jullie meer leerkrachten hadden verwacht. Ja, sowieso. Waarom? In de appgroepen heb je dat gemerkt. Mensen waren enthousiast. Maar vanmorgen werden we krom apps dat de directeuren de mensen in de school houdt. Ik weet niet waarom. Ik zou Bepaalde scholen zijn wel gesloten. Ja, dat heb ik ook begrepen. Vloeschool. Maar die mensen zijn niet hier. Ik weet het niet. Maar mensen zijn bang omdat ze bijvoorbeeld bij een andere bond zijn aangesloten. Ja. En iemand heeft dat bericht van SOB voor me gestuurd. Ik zei, alsjeblieft verwijder die app, want ik wil het niet lezen. En ze hebben al aangegeven dat die mensen niet weg mogen. Ze mogen niet naar de vergadering. Weet je? Dus ik weet het niet. Kijk, het syndicaat is er niet om tegen andere bonden te vechten. Misschien zijn we hyper. We springen direct van, het kan niet. Weet je waarom? Weet je waarom ik direct spring van Anokang? Toen ik begon, ben ik begonnen bij EBG Onderwijs. Ik zat op de Ritveldschool. En geloof me, mijn eerste jaar al hoorde ik, COB doet niks. Ik zeg het zijn leerkrachten die daar zaten, die aangesloten waren bij die organisatie, die het zeiden. COB doet niks. En ik heb ze altijd gezegd, als je bij die organisatie bent aangesloten en ze doen niks, dan zijn die drapen. En ik heb het ervaren hoor. Ik ben volgens mij 13 jaar gebleven in EBG Onderwijs. Ik heb het ervaren. Ik heb toen gezien, ik heb die strijd van een valies meegemaakt, waar die mensen het valies niet zijn gaan ondersteunen. We waren met 6 leerkrachten die niet aangesloten waren bij COB. En op een gegeven moment hebben we gezien welke strijd die meneer gevoerd had. En we hadden ons toen aangesloten bij de ALS. Geloof me. Dus als wij nu zeggen van, Asari naar een systeem, dan vechten we niet tegen jou, persoonlijk, maar we willen voor onszelf opkomen. En die ruimte moeten jullie krijgen. We moeten die ruimte krijgen en we vinden dat je ons moet joinen. Je moet niet op ons zitten wachten dat we je moeten schrijven om ons te komen joinen. Wat voor gedoe is dat? Is dat zo bij Viri toch? Hoe lang je zo'n drapen? Is dat maar pijn dat is bij Viri toch? Laat ons eerlijk zijn. Je weet wat we voelen, je weet wat er gebeurt. Help. Ja. Maar ik roep ze nu niet op om te helpen hoor. Maar omdat ik bepaalde opmerkingen opvang, zeg ik dit. Ja, oké. Morgen, om hoe laat zijn jullie bij de minister? Ik denk, ik moet even kijken hoor. Misschien moet Maar in de ochtenduren dus. Ja, in de ochtend. In de ochtend. En daarna worden de mensen gerapporteerd. Uw mensen dus. Ik denk niet dat het dezelfde dag wordt hoor, morgen. We gaan daarna bestuursverband praten. En daarna gaan we beslissen wanneer dat kan. Oké. Heel veel succes ermee. Thank you. Mevrouw Kerdijk. Kerdijk. Is het zo moeilijk? J. Kerdijk. Waarvoor staat die J? Jolanda. Dank u wel, mevrouw Jolanda. Thank you. Mooi. En zo hebben wij dus dan gesproken met mevrouw Jolanda Kerdijk. Zij is dus dan voorzitter van het syndicaat. Al het nieuws dat we eigenlijk hier zouden moeten krijgen, hebben we al in 1 keer gehad. Het is zo dat ze dus dan vanochtend uitgenodigd zijn door de minister van Onderwijs, de heer Henry Ory. En meneer Henry Ory zal dus dan een gesprek hebben met het syndicaat voor onderwijsgevenden in Suriname. Daarna komen ze terug naar hun achterban om een rapportage te doen. En dan horen wij hoe verder. Tenminste is dat een goed teken dat ze uitgenodigd zijn toen ze dus dan het bericht hebben gelanceerd dat ze dus dan vandaag een ALV zouden houden. Of gaan houden of hebben gehouden. Maar goed, we gaan eruit. Gerald Haderwijk is de naam, Roberto Ormskerk is de cameraman. Later Moro Nieuwsu op DTV, waar televisie kijken gewoon anders is. Tot dan.